Millions of years ago, in a time when our beloved city was still a no man's land, where different species fought battles to the death, a merciless dragon flew in from the east, scavenging and burning all obstacles in her path. At the confluence of two streams, she built herself a nest of pine trees and early willow, laid two eggs, and awaited the hatching. When the first egg hatched, a small and colorful puppet awakened from a deep sleep. The second egg broke with a blast and gave birth to a demon. Brothers from the same mother, yet so different one from the other. This is a tale about our city and its people. This is Ghent in Motion. During the Middle Ages, Ghent was the biggest and most flourishing city in Europe. Ever since the founding of our city, Ghentians have been shaping it to the dream they had of it, an open and free haven for fortune seekers. Our spirit is unbreakable, our blood is racing. And although we have inherited both the dark and the bright nature of our legendary ancestors, we have always chosen good over evil. And the dragon? She watches over us, proud and benevolent. She protects us and stands guard over our city. Ik wil later soldaat worden. Een lange jas vol medailles en een dikke snor. Of burgemeester, dan werk ik in het stadhuis achter een dure bureau. Nee, keizer, dan word ik de grote baas van Ghent en nog ver voorbij de hoogste torens. Maar als ze dan niet luisteren, misschien word ik beter belleman.
Aandacht, aandacht. Iedereen is stil als zijn bel praat. Of kunstenaar. Een echte Gentse kunstenaar. De mensen zullen naar mij opkijken. Of dokter. Of fietser. De nieuwe Eddy Merckx. Dierenarts. Nee, circusartiest. Ja, dat wil ik. Jong leren. Of voetballer. Een echte wereldster. Nee, kok. Een ster in de keuken. Ik weet het niet meer. Ik weet het niet meer. Voor alles worden. Wat meisjes betreft, weet ik heel goed wie ik wil. Ze heeft mooie ogen en een stoppelbaard, maar ze verstopt zich. Ziet ze me wel graag? Growing up in Ghent, there comes a time when someone tells you the story of the Ghent altarpiece. The famous Van Eyck brothers painting that was conceived in 1432. If the painting were human, it would tell you quite a story. It has been stolen and taken away several times by the French, by the Germans. It was almost destroyed during the iconoclasm of 1566 and lost in a fire. During World War II, it was nearly blown to pieces. Yet the Ghent altarpiece always returned to the place where it belonged, St. Bavo's Cathedral. All except for one panel, the Just Judges, which was stolen in 1934 and never retrieved. Even today, no one knows where to look for it. Could it be lost forever? Ghent has always supported fine art. From the Van Eyck brothers' adoration of the mystic lamb to the creative output of contemporary artists, our city has always been a breeding ground for artists and idealists, sculptors, musicians, painters, inventors. When we are young, we are all artists. As we grow up, we reveal our true colors. We roam the city's streets and turn the walls and buildings into colorful and lively painting. Ghent breathes color. Our theaters, concert halls, cafes, and festivals have welcomed many national and international performers, known and unknown. From beginner to seasoned entertainer, our museums have an international reputation, and Ghent was designated Creative City of Music. Our credo? It can be done. Studeren, boeken duiken, fluostiften leeg markeren. Repetitio est mater studiorum. Herhaling is de moeder van studeren. Mijn hoofd is net een archiefkast. Maar de rekken staan vol. Het is genoeg geweest. Zet de rest van die auteurs maar in Henri van de Velde zijn archiefkast. 64 meter beton, staal en boeken.
Alleen William Shakespeare. Die neem ik mee. Morgen en morgen en morgen. Ik wil graag actrice worden. Lege zalen vullen. En de schijnwerpers staan. Al die andere Gentse studenten. Ik vraag me af waar hun weg naartoe leidt. We hebben samen feest gevierd, betoogd tegen de logica en voor de leuten nog meer feest gevierd. Bier verspild, vrienden gemaakt in alle kleuren en alle gradaties. Nu vliegen we elk onze eigen weg. Op naar de toekomst. Our people make a difference. We welcome the new and care for the old. Each year, thousands of youngsters arrive in Ghent to study and to step into adulthood. Our city helps them grow into the person they would like to become. If you were to watch us from afar, say from the sky, you would see tremendous activity, day and night. From a distance, one could easily mistake our city's drive for the perpetual busyness of an ant colony. Yes, we are busy people, proud and loyal workers, and happy customers. We put our hearts into our businesses. We believe that hard work and fun can go hand in hand, and that this combination is a great foundation to shape our future. Ik had het die ochtend al kunnen vermoeden. Hij had me wijsgemaakt dat hij croissants was gaan halen op de groentemarkt. Alleen bleef hij nogal lang weg en kwam hij terug zonder ontbijt. Toen ik hem om uitleg vroeg, bleef hij nogal rond de pot draaien. Om het goed te maken, gingen we spullen gaan kopen voor onze nieuwe woonst. We zijn eigenlijk net als twee zwanen. Het opstijgen gaat nogal moeizaam,
Maar we zijn eigenlijk wel gemaakt om bij elkaar te blijven. En dat is... Nog een paar details overlopen, maar eigenlijk waren we al overtuigd. Het uitzicht is nu al schitterend. De afwerking, daar is nog een beetje werk aan. We zijn er zeker van dat het in orde komt. Maar de grootste verrassing, die moest nog komen. Die croissant van daarnet bleek een verlovingsring te zijn. Wit goud ingezet met diamanten. Ik heb natuurlijk direct ja gezegd. Trouwen. Ik kan het nog altijd niet geloven. Het lijkt wel een droom. Just as the phoenix arises from its ashes, our city continually reinvents itself. We build, we tear down, but we keep the historical gems and recreate their ancient grandeur. We invent and reinvent, mix old with new and environment-friendly building techniques. As we explore the city and its century-old foundations, we come across old structures and use them as a basis for new edifices. We recycle, discover, and fall in love with old and abandoned sites. We allow young, upcoming architects and urban planners to draw our future city. We redevelop and push them to surpass the boundaries of what is architecturally possible. We make Ghent future-proof.
We Gentians bear our nickname, strop, or noose bearer, with much pride, for it refers to a period in which we defied the Spanish tyranny. Offended by Ghent's denunciation of his power, King Charles V turned Ghent into an ordinary provincial city. Ghent lost all its freedom and privileges. The roulant bell had to be removed from the belfry, and the city had to pay an enormous fine. Instead of humbly bowing their heads, a procession of Ghentians left the city hall on the 3rd of May, 1540. Their destination, the Prince's Court. The procession consisted of 50 men dressed in tabards with a noose around their neck, a sign that they were ready to meet their fate. Mijn naam is Roelof Kleppebrand, en luid de storm in Vlaanderenland. Sinds die dag tekent de roepnaam Stroppendrager elke inwoner van Ghent. Toen ik jong was en zat na te denken over wat mijn toekomst moest zijn, had ik gedacht om zo'n functie van commercieel directeur in een groot bedrijf of zo. Dat was wel iets die mij lag. Dat dacht ik te worden. Maar kijk, ja, het loopt niet altijd zoals gedenkt. Ik werk 7 dagen op 7. Dat zijn dagen van 16 tot 18 uur, zonder enig probleem, dus zelfs zaterdag en de zondag. Maar het is zeer afwisselend. De vreugde die je eraan hebt, is toch wel heel veel contacten met de mensen, heel veel onder de mensen zijn en dan ook zien dat de mensen appreciëren wat je doet. En dat vind ik formidabel. Ik heb aangekondigd, en dat zal ook zo zijn, dat ik binnen 3,5 jaar stop als burgemeester. Ik zal dan 65,5 zijn. Ik heb nog zoveel dingen te doen. Ik moet nog zoveel boeken lezen. Ik moet nog naar zoveel films kijken. Ik zou nog zoveel willen reizen. Ik zou absoluut graag piano willen leren spelen. Ik kan daar helemaal niet op spelen, maar dat interesseert mij om dat te leren. Ik heb zo'n lange lijst van dingen die ik zo graag doe en waar ik geen tijd voor heb. Dus mijn dagen zullen zeker gevuld zijn. Wheels. As long as they get us from A to B, we're okay. Traffic connects the city's dots. Running, driving, cruising, by water, by land. And while we move through the streets to our next stop, we create virtual lines of movement, laying out the choreography of a sophisticated city dance. We move every minute. Every hour of the day, every day of the year, a lifetime. Are we going too fast? Is time getting the better of us? Don't we need to decrease the pace of traffic? Try to adapt the city's speed to a slower beat. Imagine. What beautiful moments we might discover.
Espen zullen wij eten, bloemen zullen wij eten. Je zult er iets van eten, maar je zult er niet van eten. Espen zullen wij eten, bloemen zullen wij eten. Je zult er roes zien eten, maar je zult er niet van eten. Is about to fall. The darkest days are here. The end is getting near. And you better run, run, run. When the devil calls your name, you better run, run, run. When the devil calls your name. Ik wens jullie allemaal een goede kerstfeest! Ghent Festival allows every Ghentian to feast for 10 days. Some go the whole hog, others do it in moderation. These 10 days prove crucial to keeping Ghent's spirit vital and healthy. We feast, but remain vigilant. But some take it to a level they can barely manage. What happens when rage takes over? When we no longer see how high the stakes are.
We all know when the devil prefers to hit us. When our guard is down. Welkom bij AVS. Goedenavond. Vandaag is in Gent burgemeester Daniel Termont begraven. Termont raakte levensgevaarlijk gewond tijdens een gevecht om zijn stad, waarbij hij de duivel overwon. Termont bezweek later in het ziekenhuis aan zijn verwondingen. Hold it. Synchronize your watches. Think back. Think harder. We need to push back time to the point of no return. We will not allow this to become our reality. Will time permit? This is make-believe. Suspend your disbelief, for we have only given you a small glimpse of a time that exists only in corrupted hearts.
therefore not allow time and its demon helper to get the better of us. United we stand. United we push that ghastly devil back into time. Back to his kingdom of sulfur and tar. Once again, our city has proven to be a worthy adversary. We are hurt, yes. Wounded, too. But the city is secure. The battle is won. Mijn maag keert, krijp mij naar de keel door de stank van verbrand pijn als ik door de stad red. Je weet pas wat je hebt als je het kwijt bent. Mijn wijk staat in vuur en vlam door de wolk. Als die er rondhangt is het altijd lijkt dat nacht lijkt. Burgervader niet langer in ons bijzijn. Hoe in godsnaam kon de woord zo laf zijn? De duivel heeft ons in zijn macht. Het einde der tijden is dichterbij dan onze nachtslag. We hebben alles zelf in de hand en je weet waarom. Want iedereen haat iedereen, maar niemand weet waarom. Deze ramp is een nieuwe kans. Ofwel pakken we ze vast, ofwel stoppen ze ons ondergronds. We weten niet wat morgen komt. Maar verdomme, als we niets doen, dan weet ook dat er niets komt. Goed genoeg onszelf verraden. De echte Gentenaar is tolerant en vastberaden. Hartje oceaan, we zitten samen allemaal aan boord. Maar de boot vaart alleen als we tanden in elkaar slaan. Pakt ons huis, pakt ons geld. Elk gebouw en elke cent. Pakt ons kleren en pakt ons eten. Breekt alles af, brandt alles plat. Liefde en trouw is wat mij nog rest. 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 As our city slowly awakens from that bizarre nightmare,
we start to rebuild what we almost unintentionally destroyed. It's hard to remember what really happened. And did it really happen? Did we almost lose our city? We will never know for sure. What we do know is that the city has always treated us well, and that we, on our part, should do our utmost to make Ghent shine, to give it the splendor it deserves. We will not allow anyone or anything to damage what we really love. This place is very dear to us. We need to take care of it and cherish it, and see to it that all Ghentians find a place to rest their weary heads. Celebrate life. Work, love, eat, feast, walk, run, party, and rejoice. For we are all Ghentians, in our heart and in our soul. Our city is a marvelous collection of personal stories, beautifully connected from birth until eternity. Young or old, the list of magnificent spirits who helped the city to develop into the great place it is today is just endless. Every single one of them has left a mark or touched a soul. We know that it's not facts and numbers that make up our city. It's Ghentians who do that. Ghent, city of trust and love. Ben niet al te zot van spel, maar ik van gegeren beusje. Moer blut open kan ik wel, maar erin ben ik niet fel. Zie tegenwoordig overal, in uw kolen mij strooit ze. Jongens schuiven op een bal, maar ik speel het liefste van al. Mee mannen vliegen, is arresteerd. Haar goede muren, is sinereerd. Geef hem wat kleven, op mijn gemak. Ken ook de boerkens in mijn zak. Mietse van de Kommersche, een maasje uit mijn strooite. Keur de manen servolang, je zoet er tijntse van.
Want ze rap alsof de weert was aan spelen met mijn kleven. Eer ze zaten spelen weert, want die ene goeie steert. Ja, mannen vliegen, dus al gesteert. Aan goede muggen, test zien een weert. Geef hem een kleven op mijn gemak. Ken nog twee bolletjes in mijn zak. Zij vliet zijn vlieger op, van tjoepen, tjoepen, tjoepen. Moor hij stijkt op zijn koop en muilen dat het rook. Zijn spankuurde was veel te kort en mis zijn zietse kleven. Heel doorbaar was zijn steert, geen zieke toebak weert. Moor mijn vlieger, mis zijn steert. Haar goede muggen, test zien hem weer. Geef hem een kleven op mijn gemak. Ken ook een bolletje in mijn zak. Looist op het zilt en aasplein, maar de vlieger was aan het zweven. Er kwam de waven groet venijn en ze zei dat mag niet zijn. Hij jankte te veel in mijn wegen, ze begon de rand te sleuren. En op je twee draapart af, de kuur de schoot eraf. Hij was gewoon vliegen, al met de wind. Stonden te schreeuwen, ik was voor een kind. Maar een bol kleven, die ging de gang. Dat zal hem hebben, maar